Hoi, mijn naam is Paula en leuk dat je kijkt naar Boeien. Ik ben op dit moment in Schinnen, in het zuiden van Limburg. En ik ga op weg naar Heerlen zometeen. Want vandaag is in Heerlen de aftrap van de maand van de geschiedenis. Dat is namelijk in oktober. Dus vandaag 1 oktober de aftrap. En ja, ik mag erheen en ik ga jullie meenemen. Dus ik ben heel erg benieuwd wat we vandaag allemaal gaan zien. Nou, we zijn ondertussen in het theater in Heerlen, waar dus ja, de aftrap is van de maand van de geschiedenis. Met dit jaar het thema geluk. Dus ieder jaar in oktober is het de maand van de geschiedenis. En dan wordt daar ook aandacht aan besteed. Onder andere met het Limburgs Museum, maar ook andere instellingen. En vandaag is het thema het geluk van Limburg. En er komen er allemaal sprekers. En wij staan hier ook met het Limburgs Museum hier, met mijn vertrouwde fietsje, met de bakfiets. We gaan straks dus kijken wat er allemaal gaat gebeuren. Ik ben heel erg benieuwd. Nou, vandaag is het de eerste dag van de maand van geschiedenis. De maand die over geluk gaat. En hoe gelukkig zijn wij dat we in een provincie wonen, leven, werken, waar ongelooflijk veel geschiedenis is. Conservator van het Limburgs Museum, maar ook, en dat vind ik ontzettend leuk, projectleider van het DNA van Limburg project, tentoonstelling. Jij mag het zelf even vertellen, wat gaan jullie doen? Wij gaan vanaf 22 oktober in het Limburgs Museum in Venlo een interactieve tentoonstelling houden. Waar je zelf kan onderzoeken ja, wie jij bent. En dat hoeft niet per se Limburger te zijn. Maar we gebruiken eigenlijk Limburg als casus om jezelf eens even goed in de spiegel te kijken. En te kijken hoe jij zelf je identiteit vormt. We hebben net een item gehad over radicalisering. Dan hoorde je dat jongeren op zoek zijn naar hun identiteit. Maar misschien zijn er ook wel veel oudere mensen die op zoek zijn naar hun eigen identiteit. En vooral hoe wordt je identiteit gevormd en hoe staan anderen? Hoe sta je tegenover anderen? Nou jongens, ik vergeet jullie niet, maar het is gewoon echt heel erg druk vandaag. Als jullie ook even achter mij kijken. Dus we zijn lekker druk bezig met onze bakfiets, onze identiteitsfabriek op wielen. Maar dus ook met grote sprekers die hier aanwezig zijn. Marcia Luit heb ik net een heel bijzonder ja, programma van gehad. Over Sultan, er is ook een boek over geschreven. Een jongen uit Maastricht die dus naar Syrië is gegaan om daar ja, te gaan strijden. En die is dus inderdaad omgekomen bij een aanslag die hij zelf heeft gepleegd. En dan denk je, wat heeft dat met identiteit te maken? Die jongen is dus op zoek gegaan naar wie ben ik. En is dus iemand tegengekomen die hem dat stukje radicalisering in de hand heeft geschoven. En hij heeft dat zo erg eigen gemaakt dat hij daar zelf helemaal in is gaan geloven. Dus hij was zoekende naar zijn eigen identiteit. En vanuit daar is het eigenlijk een beetje misgegaan. Dus die vraag die we hier hebben staan, van hè, wie ben jij? Dat is toch eigenlijk wel een hele belangrijke, maar dus ook een beetje een gevaarlijke vraag. Want ja, als je het eigenlijk niet zo goed weet en je komt de verkeerde mensen tegen tijdens die ontdekkingstocht, zeg maar, dan het kan wel misgaan. En dat is wel een stukje, wie je bent, is toch wel heel erg belangrijk. De koel is zo, de Schangertschicht. Der Düvel hüt seine letzte Pflicht. Aïe pastoor, dag Kohleboer. Der Schenk jedoch der Boemel toe. Wat was voor jou die complementaliteit? Nou, voor mij was complementaliteit heel gewoon. Dat was er. Mensen hadden vertrouwen in elkaar. Dat waren de twee V's, zeg ik altijd. Vertrouwen en verbondenheid. Wij hadden een voordeur die niet op slot was, een achterdeur die niet op slot was. En mensen hielpen elkaar, mensen stonden voor elkaar klaar. Niet dat dat voor iedereen gold, maar het gevoel was van wij werken samen voor elkaar. Critics crucify your latest show. Another drink and then you lose control. But then on stage I feel The fire burn. there is no return. I'm always on the run.
Het is ondertussen alweer 2 oktober. Het was heel erg lastig gisteren om te filmen. Ik heb geprobeerd om het stukjes er tussenuit te pakken. Om jullie wat dingen te laten zien. Vooral die afsluiting was echt waanzinnig mooi. Maar dat was dus al de eerste dag van de Maand van de Geschiedenis. Wil jij nou weten wat er bij jou in de buurt te doen is? Ga dan naar de website maandvandegeschiedenis.nl. En het Limburgs Museum opent dus een nieuwe tentoonstelling DNA van Limburg op 22 oktober. En dat gaat dus ook over DNA, identiteit, hoe is dat met elkaar gelinkt en wie zijn nu de Limburgers en wie ben jij zelf? En nogmaals, voor alle info, check even de beschrijving en dan zie ik jullie volgende week heel graag weer terug bij een nieuw boeien. Doei!